Dan is het nu gewoon echt een kwestie van tijd voordat mijn planten zijn volgroeid, voordat mijn carbonemissen goed zijn volgroeid. En dan moeten we gewoon wachten totdat hij aanvalt. Dus ik zou zeggen, kom erop, pik. Hallo makkers en makkerinnetjes, leuk dat jullie weer kijken naar een Ark Ragnarok. De vorige keer... Wat de hel? Oh ja, ik had er drie. Ja, ik zat er van... Heb ik er drie? Ik heb er drie inderdaad. Jij hebt flink wat leveltjes erbij en dat krikken we in HP natuurlijk, want wij willen jou als tank gaan gebruiken. En nog een klein beetje stamina kan vast ook geen kwaad. Yes, gotcha. Datzelfde geldt voor jou, alleen het lijkt wel alsof deze sprongen langzamer gaan bij deze. Ja, 33k HP voor dat en... ja, oké, maar er zit ook wel een 12 level verschil tussen. En deze carbonemus mag natuurlijk ook even omhoog gekrikt worden qua levels. There we go. Oké, 261, 260 en jullie moeten gewoon nu even qua HP even bijvullen. Maar jullie waren ook aan het paren. Dat betekent dat jullie eitjes hebben achtergelaten in de hatchery. Ik zie 1, 2, 3, 4. Dat is niet denderend veel. Ik heb ook maar één vrouwtje, dus dat kan ook een rol hebben gespeeld. Maar ik laat ze gewoon allemaal uitkomen. Ja, 1, 2, 3, 4. Hartstikke idee. Dat duurt... Holy shit! Oh, ze worden uit die force field geduwd. Wacht! Wacht! Jullie horen bij mij, jullie horen bij mij. Dan mag je wel gewoon de force field in, wacht. Oh my god, that's the weirdest shit ever. Of zit er daar nog eentje verstopt? Oh my god, hè? Huh? Oh, dan heb ik een tweeling eruit. Oké, komt u deze kant maar op voor zover het kan. Dat gaat gewoon niet lukken, jullie zitten echt vast, hè? Ja, dat dacht ik dus al. Dat wordt één voor één. Hé, hey, maar eigenlijk is dat best wel beter, want dat betekent, kijk, even kijken, dat is een male, dat is een male, dat is een female, there we go, nog een female, en nog een female, drie females, twee males. Dus dan trekken we dat getal een beetje recht, nu moet ik wel even gewoon vegetables voor jullie hebben, zodat jullie gewoon wel kunnen groeien. Eentje voor jou, een setje voor jou, voor jou, voor jou, voor jou, there we go. Ja, we hebben natuurlijk ook wel de Brontosaurus als tanks, maar aangezien dit een onderwaterstrijd kan worden, lijkt het me handig als jullie gewoon hier even staan en groter worden. Die maturation gaat fucking snel. Jullie hebben echt niet zoveel eten nodig, achteraf gezien. Nou ja, goed. Ik zit eens even te kijken. Wat heb ik nou eigenlijk nog? Hé, die is nieuw. Hallo? Er staat... Ga naar rechts. Wat is rechts nou weer? Die poort, maar die poort die staat er echt al de hele tijd. Of is er iets anders rechts? We hebben hier die foundation nog. Die kan ik op zich wel even slopen, want... Nee, die ligt hier toch alleen maar. Hartstikke idee. Kijk hierin. Hier heb ik toch al eens een keer naar gekeken, of niet? Oh nee, ik kon er toen niet in. Dat was het inderdaad. Het stond hier gewoon. Het is van de Craftmaster, by the way. Rozen zijn rood, viooltjes zijn blauw. Bereid je voor, ik kom voor jou. Met een Giganotto hart erbij. Ja, dat hartje neem ik wel, dankjewel. Ja, ja, ja. Oké, hij komt voor me. Mag ik wat voorbereidingstijd hebben? Want ik heb echt nog heel veel shit gewoon niet aangepast. Oké, deze tuin heeft dan wel, zeg maar, de turrets op de juiste pilaar staan. Alleen, bij mijn main base is het nog compleet niet in orde. Maar ik werk tegenwoordig met die tech generator. Dus ik kan wat dat betreft die turrets wat makkelijker plaatsen. Of beter plaatsen. Ja, dit is gewoon... Holy shit, wat gebeurde daar? Dat was jij, Bronto. Die moet ik sowieso even omhoog zetten. En ik zit er ook aan te denken om het dan nog op een pillar te zetten of zo. I don't know. Laat ik je sowieso maar even de kogels eruit halen. En je oppakken. En dan je sowieso eventjes, weet ik veel, hier neerzetten of zo. I don't know of dat een blind spot creëert. Want misschien kan ik bijvoorbeeld... Ja, volgens mij wel. Misschien is het handig als ik hem dan nog op een pilaar zet. We kunnen eens kijken. Metal pillar kan ik niet uit mezelf maken. Dat was op zich ook te verwachten. Deze plantenbakken haal ik in ieder geval even weg hoor. Want die heb ik toch niet meer nodig. Oh man, wat moet ik met al dit deze fertilizer? Oh shit, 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 shit. Mijn karakter begon te fluiten.
Ja, maar fucking Thatcher Fertilizer Silo zit al helemaal vol. Nou, wacht, flikker maar op met je fertilizer dan. Pillar. Metal pillar. Ik denk dat ik niet een grote nodig heb. Ik denk een paar mediums. Ik heb in ieder geval 4 turrets op mijn dak staan. Dus ik heb sowieso 4 pillars nodig. Oh, ik heb al. Verdikke me. Oké, dus dat zou betekenen dat ik deze turret weg zou halen. En dat ik op diezelfde hoek dan een pillar zou zetten. Oké, dat gaat niet, maar... Ja, yeah, that'll do. En dan zet ik er hier een. Of zal ik er hier een neerzetten? Of misschien ertussenin. Ik denk dat dit op zich wel prima is, hoor. En dan wat hier aan de achterkant zo. 1, 2. Heb ik dan een blind spot daar in het midden? Ik hoop niet echt. Misschien zet ik hem anders hier neer. Misschien dat dat beter is. En hop. Kijk, dat staat goed hoor. Kogels erin. Turn on. Ik weet niet of de turret options nog goed staan. Ja, yep, staat nu weer goed. Cool, cool. Hopelijk werkt dat beter. Aangezien hij dan minder een blind spot heeft. Hopelijk. Even kijken. Ik heb daar nog een turret en daar nog een turret. Maar ik heb voor deze hoek heb ik geen turret. Zo, die turret staat ook goed ingesteld. En dan moeten we hier nog een turretje neerzetten. Ik vraag me af of hij buiten die force field schiet. Sowieso, ik zou hem de beste wensen willen geven als hij hier binnen probeert te komen. Met shield, of met die force field en al, en turrets, et cetera. Even kijken, ik moet even tellen hoeveel turrets ik heb. Ik heb er hier eventjes 3. En dan hebben we 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dus ik mag er geloof ik nog eentje. Volgens mij mochten we 10 turrets hebben. En die kan ik dan mooi op die andere hoek plaatsen bij mijn basis. Ja. Dat lijkt me een goeie. En misschien dat ik deze nog eventjes ga verplaatsen naar dit hoekje. Ik denk dat dat me wel beter lijkt. Turret. Oh, ik had nog een turret over. Dat komt goed uit. Ik heb alleen niet de kogels over. Ofwel, ik heb de kogels over. Mooi. Ik moet zo direct ook dan nog even de kogels bijvullen hoor. Oké, ik ga hier een pillar plaatsen. Misschien moet ik hem nog eentje hoger doen. Zodat er 2 pillars onder zitten. Ik denk dat dat wel een goede is, inderdaad. En dan heeft hij ongeveer dezelfde hoogte als de andere. Maar staat hij wel, zeg maar, op een andere platform. Dat lijkt me wel beter. Oké, hij steekt echt... Ja, ongeveer gelijk met die. Fair enough. Oké, dan is dat settled. Wat heb ik nog meer? Ik kan nog meer plantenbakken op zich plaatsen. Dat ik dan, in plaats van dat ik een hele ring doe, maar dat ik dan gewoon bijvoorbeeld hier 1 of 2 doe. En dan bij elke turret gewoon even 1 of 2 eromheen. Dus laten we dat dan zoiets doen. En het klote is, die dingen moeten ook nog groeien. Dus dat, daar moet ik dan eigenlijk zo snel mogelijk mee beginnen. Ik pak wel fertilizer gelijk. Hoppakee. Ik heb toch wel genoeg fertilizer wat dat betreft, maar... Klein beetje kan geen kwaad, want ik zal het niet meer in zulke grote getallen doen. Oké, dan moeten we ook de desbetreffende zaadjes hebben. Welke was het ook weer? Plant X. Oké, het zaadje zit erin. Ja, dan moet er eigenlijk nog water overheen en et cetera. Maar dat komt wel. Want het regent regelmatig in deze game. Dus dat komt heel goed. Wat ik ook nog zou kunnen doen, en dat is op zich niet een grote moeite. Want ik heb natuurlijk gewoon een waterbak... of een waterleiding heb ik gewoon hier rondlopen. Dus dan kan ik wel gewoon de bakken alvast voorzien van water. En dan kunnen ze alvast gaan groeien. Dat lijkt me op zich wel een goeie. Alleen dan moet ik zelf er ook weer even achter komen waar die leiding ook alweer zit. Want die zit verbonden aan deze en die zit weer verbonden aan een ander. Het is echt heel naar. Show connected pipes. Ja, dat gaat echt... Tenminste, ik kan hem hier gewoon aan verbinden. Dat is prima. Ik heb het als volgt gedaan. Ik heb gewoon heel veel van die intersections gebruikt. Want dat is... Het ziet er heel rommelig uit, maar dat werkt wel gewoon naar chills. Nu zijn ze wel gewoon irrigated, kunnen dus groeien. Ik heb er hier eentje geplaatst. Ik heb er daar eentje geplaatst. En daar bij deze toren heb ik er ook eentje geplaatst. Nu kan ik op zich extra intersections doen om... Gewoon er altijd voor te zorgen dat ze gewaterd zijn. Maar dat ga ik niet doen. Ik ga hide connected pipes doen. Dat sowieso. En dan ga ik ook eigenlijk even... Kan ik deze niet verstoppen? Ik dacht dat ik de water taps kon verstoppen. Dat blijkt dus niet het geval te zijn. Heel kut dit. Ik dacht dat het kon. Nou goed, hoe dan ook. De planten hebben water.
En nu moet ik eigenlijk die turret opties nog eventjes goed doen. Oh nee, dat kan je pas doen als ze volgroeid zijn. Uh-oh. Huh? Hoe kan dat nou weer? Activate? Waarom ligt die op de grond? Hoe kan dit? Deze draait toch door middel van een, hoe heet het? Waarom? Hé? Er staat bij dat hij nog geactiveerd is, maar... Ja, die draait gewoon nog. Oké, dan hebben wij onze main base voorzien van, naar mijn mening, juiste verdediging. Kan natuurlijk nog beter. Oeh, ja, over verdediging gesproken. We hebben natuurlijk onze secret weapon. Hallo, secret weapon. Damage, damage. Dankjewel. Heel goed. Ja, ja, ja. Je mag weer in de grond gaan. Ja, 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 ja. Goed zo. En dan is het misschien wel een idee dat ik iedereen een fucking neutral zet. Neutral. Voor het geval dat hij eraan komt. Kijk, deze kunnen dan wel zeg maar van afstand worden beschoten. Maar dan hoop ik eigenlijk gewoon dat de hitching post breekt. Tenminste, zijn jullie uitgeleveld? Ook weer niet echt. Dat is het ene punt. Hij zei niet waarvoor hij kwam. Hij zei, ja, ik kom voor jou. Kom je dan voor mij of kom je voor mijn dino's? Of wat is je intentie? Kunt u wat duidelijker zijn? Ja, ja, ja. Lekker alles op neutral blazen. Zodat iedereen klaar staat voor de verdediging indien dat nodig is. Jullie zijn nu al 70 of bijna 70% maturation. Het gaat zo snel. Daarover gesproken heb ik carbonemis zadels. Eens even gluren. Carbo. Helemaal niks. En dat kan waarschijnlijk zijn omdat ik ze altijd heb laten liggen. What the fuck doe jij? Stop! Oh my god, dit is echt een vies geluid. Stop! Deactivate, activate. Oh my god, ga niet zeggen dat je altijd dit geluid gaat maken vanaf nu. Het lijkt wel alleen te gebeuren als ik ernaar kijk. Zie je, nu houdt hij weer op. En dan kijk ik. Ja, oh. Oh, oh, wat vies dit. Oké, ik heb 2 carbonemis saddles. Ik kan wel meer gebruiken. Dan moet ik daar even naar op zoek gaan. Laat ik die dan sowieso op het main vrouwtje zetten. Voor gewoon de armor. Wel op de rug als het even kan. En op het hoofd mannetje. Zo. Dan zijn die in ieder geval bedekt. En ja, jullie level ik later wel weer. Oh my god, stop. Dat geluid is zo naar. Auw, ik zit er nu gewoon aan te denken om dit ding te verplaatsen naar een minder aanwezige plek. Goeie. Ik heb een goeie. Pick-up. Hartstikke idee. Dat smerige dat barven, dat doe je maar ergens anders. Hier zo. Ga hier maar barven, hond. Daar ben ik echt niet van gediend om constant een barfje in mijn nek te horen. Achatine paste. Item cache, is dat gewoon iets wat op de grond ligt? Volgens mij wel. Ja, heel mooi. Dan heb ik in ieder geval dat weer bewaard. Maar hier, er ligt zoveel, joh. En ik heb uiteindelijk in deze item collector zit ook nog zoveel. Ik heb echt gewoon niet meer Achatina paste nodig. Dat is in ieder geval één ding wat zeker is. Hallo, daar staat een giganoto. Bij de fucking item drop. Could you not? Ga je gewoon even, kom maar even deze kant op. Dank u. Zak maar dik. Hartstikke idee. En dan ga je gewoon de lucht in. Blijft hij daar staan. En dan zouden we de aggro moeten verliezen omdat we te hoog zijn. Duiken we naar beneden. Naar de items. And then we're good. Oh, hij zit nog steeds achter me aan. Oké, dan moeten we even opschieten. Hop, hop. Oh. Dat gaat natuurlijk weer fout. Het gaat nooit soepel in één keer. Moet altijd even iets fout gaan. Ah, hij staat daar nog. Oké, ik had niet de juiste items in ieder geval. Oké, qua items die ik zojuist heb gevonden, zat er alleen een Beelzebufo zadel tussen. Of Beelzebufo, sorry. Is niet wat we zoeken. Oké, ik moet ook mijn turrets nog eventjes bijvullen qua kogels. Ze waren niet helemaal afgetopt, maar ik heb ook nog... Even kijken, hoe heette die andere ook weer? Advanced Sniper Bullets. Heb ik genoeg gunpowder daarvoor? Vast wel. Laat ik daar ook gewoon even weer een zoot van bij maken. Kan vast, geen kwaad. De turrets mogen in totaliteit maar 500 kogels bevatten.
Dus dat lijkt me dan wel handig als ik dan gewoon ze volledig stack naar de 500. Het is echt heel naar, die force field. Ik kan er niet zelf doorheen grappling hoeken. Oké, okay, alle turrets zijn bijgevuld met de juiste kogels. Behalve natuurlijk deze, die moet ik nog eventjes doen. Maar volgens mij hebben die ook niet denderend veel geschoten. Dus dat zal dan ook nog niet echt heel veel uitmaken. Wat helemaal vet zou zijn als er bijvoorbeeld ook gewoon een soort feeding trough zou zijn voor turrets. Als je een beetje snapt wat ik bedoel. Dat ik ze niet per se daarin hoef te doen, maar dat ik ze gewoon collectief in één bak kan doen. En dat ze daar automatisch naartoe teleporteren, de kogels, zeg maar. Dat zou misschien ook wel een beetje overpowered zijn, maar het is een idee. Oké, pik ook nog iets van zelfverdediging. Ik heb deze shotgun natuurlijk nog, maar misschien iets van een assault rifle. Aangezien hij ook op beste afstand nog wel eens vervelend zou kunnen zijn. Ik kan een sniper doen of een assault rifle. Assault rifle heb ik wel al de kogels voor. Alhoewel, advanced sniper bullets heb ik ook al. Dus we kunnen deze gaan maken. Gewoon erbij. Heb ik niet nog een betere sniper? Nee, alleen nog maar een blauwe hierin. Misschien hier nog iets. Sniper? Nee, niks. Oké. Oké, die sniper wordt gemaakt. Ik heb sowieso ook nog mijn... Hier mijn V83 shotgun. Oh, dat zou ook nog best kunnen. Als hij me hier gaat aanvallen, want ja, het bordje stond hier, dus ik ga ervan uit dat het hier gebeurt. Dan kan ik ook nog mijn andere shotgun erbij halen. Met de desbetreffende kogels van mijn andere basis. Die had ik, geloof ik, hier ergens in een van deze kisten gedaan. Was het deze? Nee. Waar zit spul in? Nee, oh shit, die had ik in die andere waterbasis gedaan. Foutje. Die had ik hier opgeslagen. Met rocket launcher, et cetera, erbij. En ook heel wat C4. Dat zou ik op zich ook gewoon kunnen doen. Als in, mocht hij mijn hele basis helemaal naar de touwtering werken, dan kan ik altijd nog achter zijn basis aangaan. In ieder geval, carbonemissen zijn volgroeid. Ik breng jullie dan even naar een ander plekje waar jullie kunnen levelen. Want dan staan jullie ook deels op de voorlinie. Dus dat is ook weer goed. Dit vind ik een mooie plek voor jullie. Kijk, ze spartelen! Oké, dan kunnen jullie hier gaan hitchen en paren. En dus ook levels genereren die jullie eigenlijk al een beetje hebben. Kijk, hier al gelijk meting. Hartstikke goed. Ga maar met de leveltjes omhoog, nu het nog kan. En dan kom ik uiteindelijk later daarvoor terug als jullie dan weer meer levels hebben, et cetera. Wacht. Shit. Misschien moet ik dan eerst even bij deze bak kijken voordat ze eieren liggen en eigenlijk hij vol zit. Hij zit vol. Ja, zoveel Rex-eieren hoef ik nou ook weer niet. Maar zoveel Spino-eieren hoef ik ook niet. Ik heb nog heel wat Spino-eieren in mijn koelkast zitten namelijk. Daar kan ik ook wel een zoot gewoon plaatsen. Zo, eieren zitten in de koelkast. Ik wil de sniper dan nog even voor een testrun draaien. Ik heb echt voldoende kogels ervoor, maar dan wil ik gewoon even kijken hoe dit ding handelt. Ah ja, ik zie daar een Keto-kippie. Laten we die even voor zijn beek schieten. Gun erbij, mikken, mis. Raak. Hij lekt! De verdomde Keto-kip, waar zijn mijn headshots? Ah ja, doet wel genoeg damage. Carbonemis. Hier, je kan heel snel achter elkaar schieten. Dat gaat echt wel goed komen. Als ik hem gewoon één keer in mijn vizier heb, dan bam, bam. De recoil is namelijk heel nihil. Ik kan niet meer mikken. Oh, daar is mijn muis. Hallo. Zo. Ja, dat werkt wel. I like it. Kan ik ook nog verder inzoomen? Nee? Oké. Ik dacht voor het geval dat. Daro, hallo. Ik zag de getallen niet, maar ik raakte hem wel. Dus hij gaat ook buiten zijn visuele range om. Dus dat is ook heel erg fijn. Oké, goed. Ik denk dat we eigenlijk wel op de juiste manier zijn voorbereid. Dan is het nu gewoon echt een kwestie van tijd. Voordat mijn planten zijn volgroeid. Voordat mijn carbonemissen goed zijn volgroeid. En dan moeten we gewoon wachten totdat hij aanvalt. Dus ik zou zeggen, kom erop, pik.
Dat was hem dan ook weer voor deze keer. Dames en heren, bedankt voor het kijken. Vond je dit een leuke video, dan mag je dat uiteraard belonen met een duimpje omhoog. Wil jij toevallig nog 2 andere video's van mij zien? Druk op de knoppen naast mij en dan zie ik jou graag de volgende keer weer. Doei doei!